Zaterdagmiddag 30 augustus. Lekker zonnetje erbij. En we staan op een steeds voller lopend festivalterrein voor dit Rosa Festival hier in Sittard. We staan voor de deluxe tent, de PLT-tent, theater voor iedereen, zeggen ze. En we gaan kijken naar iets heel speciaals vanmiddag, namelijk een samenwerking tussen twee geweldige Zitterse verenigingen. De revuegroep van de 3-jaarlijkse Zitterse revue, die gaan samenwerken met de Philharmonie. En die maken nog een heerlijk spektakel met een terugblik op de revues van de afgelopen jaren. En ook nog even in een zijsprong naar Toon Hermans, die natuurlijk aan de basis stond van al die revues. Ja, fantastisch. Hoe het Rosa Festival al naartoe kunt leiden. Een fantastische samenwerking tussen de Zitterse Revue, waar ik dadelijk in november natuurlijk weer een 9 keer in het Toon Hermans Theater de Zitterse Revue breng. En de Philharmonie. Ja, wij kennen die twee verenigingen niet uit Sittard. En we brengen vandaag een heel schoon muzikaal, historisch evenement. En wat zit zo wel in dat evenement? Ja, de revue is natuurlijk al vele jaren bekend in Sittard. En het zoveel schoon liedjes opgeleverd. En eigenlijk na de laatste revue zei Jan van Daal tegen mij: Joske, we moeten gaan doen met de historie van de Zitterse Revue. En we dachten in eerste instantie aan een boek. Maar het is eigenlijk dit geworden. We hebben dus nagedacht, wat brengt nu alles bijeen? En dat is dat toch qua muziek is. Dus we hebben al die schone liedjes van de historie van de revue langs het heil laten gaan. En we hebben nu meer dan een 10-tal uitgezocht die live gebracht werden door de big band van de Philharmonie. En wie loopt het met de samenwerking? Ja, fantastisch. Dat is Joop Wijnen, de steeds ervoor. En dat slooft wie am Schnurchen, wie de Pruis zegt. Hè. Zeg, en wat heb je in bekende nummers of nummers waar ze zeggen, god, daar zitten de mensen op te wachten dadelijk? Nou, het zijn een aantal hele oude nummers, want ik zing zelf een liedje uit de revue van 1995, de Paraplu wordt gericht. Dat is een liedje van Phil Schaken, Steldigens voor. Dus dat heb ik 30 jaar geleden ooit op cd gezet. Maar dat gaat tot een hoge F en toen was ik 30 jaar jonger, dus ik moet hem nog een beetje in de bier eten, hè. Dat snap ze wel. Het gaat allemaal niet meer zo makkelijk wie vroeger. En dan hebben we ook een paar liedjes uitvoerige revues recent, dus 3 jaar geleden, 6 jaar geleden. 9 jaar geleden zit er erbij, dus van alles gaat eigenlijk. Ik geloof in totaal over 12 liedjes of zo. Zeg, ja, voor de ervaren revueman is dat natuurlijk even wennen aan een big band. Maar wie is de samenwerking met de Philharmonie? Wie is dat zo tot stand gekomen? Ja, ik denk dat dat een verhaal is met twee padjes op. Bert van Soes, voorzitter van zowel voorzitter van de Zitterse Revue, maar ook lid natuurlijk van het bestuur van de Phil en ikzelf ook. Bestuurslid van 2 verenigingen. Ja, dan is heel vlot 1 en 1 3 en dat gaan we vanavond hier met elkaar doen. Te snel gaat alles aan dich voorbij. Leek nog wie gisteren, toen was ze 3. En als ze veels de knie kapot. En dat allemaal op een geweldig Zittisch festival. Ja, op een geweldig Zittisch festival. En ja, de arrangementen die zijn van Erik van Oppen. En zitten er nog van Jan Teleby. Dus ja, de lui wat de revues, de laatste 3 revues hebben gezien en gehoord, die weten natuurlijk wat ze te horen. Want de arrangementen zijn hetzelfde, die zijn van Erik. Dus, Het is begonnen als een eenmalig iets. Denk je dat het dat blijft of zou er een vervolg op komen? Ja, ik weet het niet. We zullen het zien. De Zuidse tent die is wijdvol aan het lopen. Dus de animo is er heel zeker. Maar ik denk niet dat het ieder jaar moet. Misschien dat het wel leuk is. Een jaar dat revue komt, dus om de 3 jaar. Dan kent ze de revue natuurlijk op een hele leuke manier en ludieke manier op dit Rosa Festival. Wat ook een theaterfestival is geworden. En ja, revue, theater. De link is natuurlijk ook heel snel genoeg. Is dat een leuke manier natuurlijk om de revue te promoten. Absoluut. Prima. We gaan het afwachten. We zijn heel benieuwd sowieso naar het optreden dadelijk. Maar we denken dat dit een geweldig iets is. Nog heel even met dicht vooruit kijken naar de revue in november. Wie weet zit je? Ik moet zeggen, het shut op. Het wordt ook spannend, dat weet ze zelf uit ervaring. Wie meer dat het op de première aangeeft, wie spannender wat het wordt. Maar ik moet zeggen, we zijn niet oncontent wat betreft het op schema liggen van repetities. Er moet natuurlijk nog heel veel gebeuren. En dadelijk beginnen we ook met de liedjes en dat is ook weer een aparte voorbereiding. Dus ja, het staat allemaal op de rails. En we gaan heel erg ons best doen. En ik zou zeggen, voor jullie wat nog geen kaartjes hebben, gaat kaart halen, want het wordt zeer de moeite waard. Dat wou ik vragen, wordt het de moeite waard? Kennen we ons de zakdoek metnemen om het voor het lachen?
Nou, er zal genoeg te lachen zijn. Er zal misschien ook een traantje gaan vloeien, wie ze dat zo zeggen. Maar het wordt absoluut de moeite waard. Ik zou ze echt aanraden, iedereen van kom kijken.